Alle commandanten worden opgeroepen, dus laat me snel praten. De Carmi toe. Ik moet jou, u, tante, oom, neefje, nicht een speciale big-up geven. Want jij hebt ons die warmte gegeven op Facebook. Je hebt gedeeld, je hebt geshared, je hebt geliked. En je hebt ook wel jouw verhaal met ons gedeeld. Je moet niet stoppen, bring it on. Er zijn nog veel meer activiteiten en daarom is er nog veel meer te doen. Maar hier zo zijn we dus vandaag. Eurel, missie, Hey, Eurel, je missie mooi. Thank you heren, thank you. Wat er hier gaat gebeuren vanavond is show, tap. 50 jaar Srevidentieboy. Als ik kijk naar de diversiteit van de bevolking, het eten, de warmte, het mooie binnenland en een heleboel zaken hoor. We zijn een beetje laid back, maar dat maakt ons eigenlijk Suriname. Welke kleuren heeft de Surinaamse vlag? Kijk op mijn cap, Welke kleuren zie je daar? Blauw, Haal je vinger uit je mond. geel, Wat nog meer? groen, En? wit. Om de clubs te brengen, dan moeten we een vlag tekenen en daarna gaat je vriend zeggen, dan moeten we die cirkel maken van die Suriname vlag. Dan pas gaan we het plakken op onze blaadje. 25 november, Srananki's Waman teaching, vanging. Migado man! Hey, dat is het gezellige ervan. Op welk gedeelte van Suriname ben je het meest trots? Hoe we met elkaar leven, ik ben blij daarmee. Het kan wel beter gaan, maar ik ben tevreden. De opkomst is vandaag ook heel goed. En als Surinamer vind ik wel dat we meer met elkaar moeten gaan leven en echt braaf en sisas leven. Ja. Ik merk die nationalisme niet echt. En die moet wel opkomen. Dit is ons land, het is van ons allemaal. Maakt niet uit wie je bent, zolang je hier geboren bent. We gaan voor dit land moeten werken. Of je het nou hier doet, of ga je naar het buitenland om te studeren. Maar denk aan Suriname. Wij gaan Suriname samen moeten opbouwen. En wij zullen hiervan een prachtig land maken. Dat we met zoveel volkeren die allemaal een rijke geschiedenis en een rijke cultuur hebben, hier vredig met elkaar kunnen leven. In mijn vriendenkring heb ik uit bijna alle groepen in Suriname wel iemand. En dat is geweldig, we kunnen zoveel van elkaar leren. Dat is echt natie, hè? Ja, helemaal. We moeten bouwen aan natievorming, nationalistisch gevoel aanwakkeren bij jongeren. Zeker. Dat we een beetje bewuster worden, dat we een beetje harder gaan werken. Alle domme dingen aan de kant laten en zeggen wat wil ik. Het is precies als wanneer je gaat beginnen met je leven, dan moet je prioriteiten stellen. En niet steeds de hand open houden, dat is voorbij. Je moet op je poten staan. En dat is onze slogan, hè? Van Srevidentie naar Srevidenki. Tuurlijk man, 50 jaar langer tot de normaal 20 nooit. If life begins at 40, im gono. Natuurlijk. Ik ben nu 28 jaar en daarvan heb ik ongeveer 2/3 in Suriname gewoond. Dus het is aan de toeschouwer om daarover te oordelen. En als we praten over Suriname zijn, dat Surinatongo, nou waarvoor de pre, je tak Surinatongo. Tuurlijk. Taki no? Tuurlijk. Nou ja, Sami moest taki. Intengo. Omo, abikup. Gewoon om Surinamer te zijn, we zijn multicultureel, we hebben veel bos. En het is gewoon lekker vertoeven in Suriname met mooi weer. En we hoeven ons niet over veel dingen te stressen en druk te maken, net als in het buitenland. En ik ben gewoon trots om Surinamer te zijn. top. De vorige keer ook, maar er zijn verbeteringen. Het is, ja, we
leuker om te zien? Ik vond het heel leerrijk, ik vond het leuk, ik vond het bijzonder en ik ben trots op ons nationaal leger. Ik heb het na jaren weer live meegemaakt, maar ik vond het geweldig. Het was leuk toch? Ja, en ik heb het met papa Carlo. Dat was goed, dat was prachtig, dat was echt... In één woord geweldig.